Eva vraagt zich af, wat vindt u van Gay Pride Amersfoort? Als het er is dan, en ik loop er langs, dan zal ik er ook niet voor schroom om even naartoe te gaan. Maar ik bedoel, het is niet echt dat ik denk van nou, laat ik er heen gaan, dat niet. Normaal ga ik naar Amsterdam, maar als het ook in Amersfoort dan kan, dan ga ik gewoon daar naartoe. Ja, ik vind het wel goed dat er een speciale dag voor wordt georganiseerd. Dat een beetje aandacht aan wordt gegeven. Dat is denk ik niet nodig, nee, want het is vanzelfsprekend toch dat mensen homo kunnen zijn. Dus ja. Ja, iedereen mag zijn zoals die is, dus ik vind het wel goed. Het hoeft voor mij niet echt per se, maar ik vind het wel leuk dat ze dat doen. Ja, waarom niet? Ik heb er niks op tegen. Ik vind het heerlijk, die vrijheid, dat de mensen kunnen gewoon vieren dat ze zo vrij zijn. Nou, dat je het kan zijn, dat is niet vanzelfsprekend, maar dat je het zou moeten kunnen zijn, dat wel. Ik vind het hartstikke leuk. Elk jaar groot evenement. Dus lekker gezellig, beetje meer bekendheid, hopelijk meer tolerantie. Helemaal leuk. Ah, ik vind het een beetje extravagant, maar als ze het willen doen, dan mogen ze het gewoon doen voor mij. Ik denk dat het niet eens alleen gaat om het feit dat mensen, dat het echt gaat om de gay pride, maar gewoon puur om het feit dat iedereen zichzelf moet kunnen zijn. En dat mensen daar gewoon plezier aan kunnen beleven. En roze is natuurlijk ook gewoon een hele mooie kleur. Ik vind het ook prima dat het georganiseerd wordt. Ja hoor, ik sterk nog. Mensen die homo zijn of lesbisch of humor noemen wel. Ik vind dat ze een recht hebben op hun eigen festiviteiten. Nou ja, dat je dan zo met al die grote kleuren en zo meteen helemaal een scène moet gaan zetten is een beetje onnodig. Maar ja, als je het leuk vindt dan ieder zijn ding. Men mag zijn zoals hij wil zijn. En de volgende dag zit hij gewoon netjes aangekleed, kantoorkleding, noem maar op. Ik heb een keer ook op de boot gezeten op Gay Parade in Amsterdam. Om van binnenkant naar buiten te kijken. En ik vind het fantastisch dat zoiets kan in Nederland. Ik ben trots op. Ik ga elke keer even kijken. Zeer gezellig. En doe even een hapje en een drankje. En als het weer een beetje mee zit, heb je gewoon een topavond. Heel erg leuk. Ik moet zeggen dat ik het een leuk evenement vind. Waar een hoop mensen op afkomen. Maar alles in staat natuurlijk met het weer. Kijk, als het gewoon heel lekker weer is. Dan paar de terras helemaal uit. En dan wil ik zeggen, ik neem wat meestal mijn ouders even mee. En dan doe ik even een dansje. Het is hartstikke gezellig.